Nou, dat is zuinig. Smaakt het u nog, de melk? Het hoeft niet meer, maar ik doe het toch. Tiswat is op bezoek bij de heer Van Grieken van zuivelbedrijf Menken Van Grieken. De heer Van Grieken geniet al 20 jaar van een zeer goed pensioen. Bent u rijk? Kan je wel zeggen, ja. Ik heb veel geluk gehad in mijn leven. Ik heb heel hard gewerkt. Mijn voorouders hebben nog harder gewerkt. En we hebben het kennelijk succesvol gedaan en daar ben ik ook trots op. De heer Van Grieken heeft al op veel mooie plekjes gewoond. Maar hier op het Noordeinde voelt hij zich helemaal thuis. Ik vind dit de mooiste oprijlaan van Europa die je verzinnen kan. We hebben hier nu inmiddels ook 2 keer de Prinsjesdag meegemaakt. Nou ja, er is altijd wat te beleven als we s'avonds aan de tafel hiernaast. Maar er wordt ook nog wel een klein beetje gewerkt. De heer Van Grieken is namelijk zijn 2e boek aan het schrijven en dat gaat over het leven in de melk. Ik moet er nooit muziek bij hebben, ik moet er nooit radio bij hebben, geen geluid bij hebben. Mevrouw moet me eigenlijk ook met rust laten. En ik kom, ze ziet me af en toe beneden een bakje koffie komen halen of iets anders. En dan praten we even bij. Maar dit is mijn hok. Je mocht er vandaag in, maar ik wil je nooit meer zien. Het ultieme genot haalt de heer Van Grieken uit het roken van een sigaar. Voor elk moment van de dag een ander exemplaar. Ja, heeft u een bepaald schema voor het aantal sigaren wat u per dag rookt? Ja, globaal, dan 's morgens om deze tijd. Dat kleine lichte sigaretje kadet van. En dan voor het middagdutje, als ik nog even wat zit te patiënten om tot rust te komen, dan neem ik mijn Cubanitos. Maar dit is de feestelijke sigaar om de avond af te sluiten. Een uur of 10 met een glaasje whisky. En al die sigaartjes koopt de heer Van Grieken bij de chicste sigarenwinkel van Den Haag. Ja, in 1977 kwam ik hier voor het eerst. 34 jaar geleden, voor mijn sigaartjes. Goedemorgen, de baas zelf. Kijk eens aan, alles goed? Ja, natuurlijk. En met u? Goed hoor. Hartstikke. Ja, ik moet weer aanvullen. Ja, hartstikke goed. Je kent het ritueel. Ja. Meneer Van Grieken. Daar gaat hij weer. Nou, tot ziens. Tot ziens. Dag. Dus u blijft voorlopig nog genieten van het leven, meneer Van Grieken? Doe mijn best. Dag.